Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcastriege over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie en welkom bij deze extra 11e aflevering van het Zilveren Wetter. De podcast en radio-itemriege van Omroep Friesland over de klassieke muziek in en uit deze provincie wij. Geerstaller Beert Oosterhaven en ik, Willem de Vries, hebben er nou 10 afleveringen op zitten. Maar wij vonden dat wij in alle gevallen nog de 11e dus, aflevering meidje moesten. Mij naar aanleiding van alle reacties die we kregen hebben. Beert, waar zullen wij het in deze 11e aflevering, hoe gaan we eigenlijk? Willem, deze oude aflevering van het Zilveren Wetter is, zoals je al wat Troskimmer leest, windelijk wat een naaigezetje. En dan in de vorm van een nieuwsgierig naaipeteer. Deze aflevering gaat namelijk al heel snel over het Fries Muziekarchief. Dat archief in Ljouwert weer voor mij een wichtige bron bij het maken van de aanroende 10 afleveringen van het Zilveren Wetter over 450 jaar geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. En het is ook de wichtigste bron van informatie voor deze 11e aflevering die ik als wat poëtische titel jong heb. De bronnen van het Zilveren Wetter. Het Fries Muziekarchief 1942-2024. In het Nederlands klinkt die titel ook wel mooi. De bron van het Zilveren Water. Het Fries Muziekarchief 1942-2025. Maar Beert, du hast voor deze aflevering ook even een gast meenam. Ja Willem, die gast is Ronald Slager. Hij is op stuit de baas van het Fries Muziekarchief. Ronald, welkom in deze 11e aflevering van het Zilveren Wetter. Dank je. Zo stoot je zelfs voor de harkens van uw podcast even introduceren willen. Ik ben Ronald Slager. Ik kom oorspronkelijk uit Zeeland. Ik ben geboren in een dorpje dat heet Drijschor. Dat ligt op Schouwen en Duiveland, vlakbij Zierikzee. Ik heb horen gestudeerd aan het Utrechts Conservatorium. Daarna heb ik orkestdirectie aan het Utrechts en Rotterdams Conservatorium gestudeerd en HAVA-directie aan het Rotterdams. En ik kwam in 2007 in Heerenveen terecht als studiocoördinator van toen nog muziekuitgeverij De Haske. En ik heb daar tot 2013 gewerkt als studiocoördinator en redacteur. Daar ontzettend veel componisten in de blaaswereld leren kennen natuurlijk. En vervolgens ben ik eigenlijk via Hans Algra als medewerker van het Fries Muziekarchief gestart. Dat was een functie die eerst mijn vrouw bekleedde. Maar die wilde bij de transitie van het beursgebouw naar de Blokhuispoort, wilde die graag in het team programmering andere dingen gaan doen. En toen zei Hans, ja, jij kent het werk al en je kent het klappen van de zweep, dus wil jij dat gaan doen? En dat doe ik met heel veel plezier. En daarnaast dirigeer ik heel veel. Ik ben dirigent van het Fries Kamerorkest, van het projectorkest van de Nije Symfonie. En daarnaast ook van Harmonieorkest Eufonia in Wommels. Waar het mee begint en misschien ook wel eindigt is natuurlijk de vakkeur van de muziek. Hè? De klassieke muziek in de breedste zin van het woord. Waar begon het bij mij? Welke eerste klassieke klanken had hij pakt, zeg maar? Ja, ik denk dat het allereerste, dat was eigenlijk niet echt klassiek. Dat was de uitvoering van het eerste deel van de vijfde van Beethoven, van Exception. Met een woest Hammond-orgel en stevige drums eronder. Dat vond ik wel cool. En dat was eigenlijk een beetje voor mijn tijd, want Exception was eind jaren 70, dus toen was ik echt nog wel heel jong, maar ik hoorde dat later. En ik vond dat te gekke muziek. Muziek die ik ook herinner van heel jong. Dat is de Beatles, want mijn broer was ontzettend popmuziekfan. En eigenlijk door de moord op John Lennon in 1980 ging hij heel veel luisteren naar Beatle-muziek. En ik kreeg dat ook mee, ik was toen 6. Mijn broer is de popmuziek ingegaan, die speelt in Bluff. En ik ben de klassieke kant op gegaan en dat werd eigenlijk gevoed vanuit de HAVA. Ik ging eerst Euphonium en later horen spelen in de plaatselijke fanfare. En horen is natuurlijk een instrument waar je toch ook snel op de echte klassieke komt. Dus de eerste liefde bij mij was toch ook wel Mozart in verband met de horenconcerten. En ik ben toen heel veel Mozart gaan luisteren en vandaar ben ik
opgeschoven. Zoals iedere hornist natuurlijk. Broekner, Mahler, dat is natuurlijk allemaal spectaculair werk voor hornisten. Dus dat is een beetje hoe mijn smaak zich ontwikkeld heeft. Ja, wij hebben van Jacob Slachter hebben wij Mozart spelen leren heen, die hoorconcerten in deze regen. Ja, Dus. ja. Even niet in de ramp, Bip. We hebben het bij die bij dan. Maar dan ken je als popjongens, bluesman, neem het al niet meer op. En natuurlijk als klassiek liefhebber. Ja. Maar wat wien bij die de eerste klassieke klanken? Nou, dat waren de eerste klassieke klanken. Ik ben dus echt niet popmuziek begonnen. Maar het doet ik verkeerd. Ik kreeg mijn Joodse vrouw, mijn oudje. Ja, die hier de Brandenburgse concerten van Bach. Hè. En die hier John Williams, de gitarist. Maar die prachtige gitaarsteking van Tarrega en zo wat heen. Ja, ik speel een beetje gitaar, maar toen heb ik heel nog verkocht zelf. En vooral Bach, zonder tijd is Bach gewoon mijn allergrootste liefde. En ik heb dus een speciale hoek in mijn kamer in de rug. Maar alleen maar muziek en documentatie op Bach. Dus daar begint het bij mij en daar eindigt. En dan eigenlijk is wat een oorsoort muziek, die heeft er voor mij helemaal bij. Dat ik de basale kant van de zaak, de blues. De meest basale blues, de Chicago blues, daar is mij niks van wekken. Dus dat is mijn referentieraam, Willem. Deze aflevering al zit eigenlijk een beetje in het rand van het Fries muziekarchief. Hoor eens een pleidooi daarvoor. Oh, hoor eens een pleidooi ervan. Nou, ik heb deze hele rijke podcast, het zingen afleveringen, heb ik maken op basis van de informatie die in het Fries muziekarchief zit. En dat muziekarchief, Ronald zal er nog meer over vertellen kunnen, dat is al begonnen in 1942 bij het oprichting van de muzikologische werkgroep van de Friese Academie. De Friese Academie is opgericht in 1938 en toen 4 jaar later, toen was er een club muzici, Jan Slofstra weer daar ik al bij. En die zeiden, wij moeten de muziek in Friesland documenteren en daar moet de werkgroep van komen onder de werking van die Friese Academie. Dus zo'n tijd is allerhande informatie opbouwt en dat het eerst dat tien op de Friese Academie lijn. En dat is gaandeweg. Ik dacht eigenlijk, Ronald, na 2008 ongeveer, dat overgang naar de bibliotheek met Friesland. Die hebben dan, want die hebben meer mensen die documentatie toegankelijk maken kunnen. Ja, toen is dat project een beetje gaan lopen. Ja. Ik geloof dat de nieuwe website, tenminste de website zoals die geworden is van het Fries Muziekarchief, die is volgens mij gelanceerd in 2010 of zoiets. Ja, ik dacht misschien nog wel iets later. Nee, 2012. Het is net voor mij. Is ik een boekje verschijnt, daar ik een cd van verschijnt van die concerten doe. Oh ja. En Friese feesten en oude en nieuwe hoogtepunten uit het werk van Friese componisten. Daar ging het vooral om dat wij blijmuziek van Friese componisten en documentatie daarover bewaren in dat Fries muziekarchief. En zelfs heb ik in 2008 een paar maanden uitgeleend uit de Friese Academie naar het Fries muziekarchief. Om dat op waarde te brengen. Dus de componisten zeg maar op alfabet te brengen. De documentatie die soms in verkeerde mappen zit bij de goede componisten onder te brengen. En toen heb ik zo eigenlijk zo dit materiaal en vooral die partituren die zo'n digitaliseren willen maken. En dat advies heb ik doorgebracht. En door onder leiding van Hans Algra is dat verder uitwerken. En dat is ik uitgekomen in de website www.friesmuziekarchief.nl. En ja, daar kun je nou een hele soort informatie vinden. We gaan aan muziek draaien, maar ik moet het toch even weten. Ik ben er in de familie Slager 2 kampen, een popkant en een klassieke kant, die elkaar wat bombarderen met invloeden of net? Hoe zit het? Elkaar beïnvloeden zeker. Is er een prettige rivaliteit? Ja, nou, er is eigenlijk geen rivaliteit, maar er is heel veel interesse over en weer. Ik bedoel positief. Maar ja, ik ben bluffan van het eerste uur en Peet komt ook regelmatig naar concerten luisteren. En we wonen wat ver uit elkaar, maar dat is een gezonde interesse over en weer. Ja. Maar toch een beetje muzikale strijd of net? Ja. Nee, strijd eigenlijk niet. Nee, want ik ben zelf ook gek op popmuziek. Ja. En hij op klassiek, dus dat bijt elkaar niet. Dan komt het wel weer bij elkaar. Ja, dat. En volgens mij komt het zo nog dat ik naar bij elkaar, want mij heugt een cd van Bluff, maar volgens mij het Metropoolorkest. Ja, klopt. En werd al die nummers van Bluff van die tijd, ik zeg maar in een soort van orkestrale setting spelen we. Ja, en daarvoor al ooit ook een keer, dat is heel lang geleden, met het Zeeuws Orkest nog. En daar speelde ik toen nog in mee. Dus inderdaad, classic meets pop, dat is natuurlijk eigenlijk, dat is niet nieuw, maar dat is nog steeds heel leuk. Ja, het een en ander dat het op het heel fijn. Ja, natuurlijk. Ja. Praten over muziek is prachtig, maar daarna luisteren is
nog iets leuker, vind Ja, ik. zeker. En door haast wat muziek, mijn naam. Daar ben we hartstikke blij mee. We zetten uiteindelijk mee... vertel het zelf maar even. Ik vond dat we met iets echt uit de oude doos moesten beginnen. En dat is een suite van Rinoldus Popma van Oevering. Gespeeld door Bob van Asperen op het fantastische orgel in de Grote Kerk in Leeuwarden. Muziek te beharken in deze aflevering alweer. We nemen het maar even het nijpraat verhaal van uw 10 aflevering Het Zilveren Wetter. De klassieke serie bij Omroep Friesland. You special guest. Dan neem ik hem maar even Ronald Slager. Die had ik de muziek uitzocht. En ik zit maar in je ding. Popma van Oevering. Wat is het verhaal hiervan? Ja, dat was eigenlijk een jong talent. En ik geloof dat hij 18 was toen hij deze muziek componeerde. En Hendel zei van hem, dit is fantastisch, dit is goed. Dus nou ja, je kan slechtere kritieken krijgen, denk ik. Ja. En dit mat draait weer feest in zijn aflevering als deze? Ja, vind ik wel. Ik vind Popma van Oevering echt wel een dusdanig bijzondere componist. Gewoon vanwege het feit dat hij zo jong al zo goed was. Als je van muziek uit die stijlperiode houdt, dan kun je hier niet omheen. Er vertelt nog een mooie anekdote over Bob van Asperen, die dit uitvierde. Bob ze waren dit aan het opnemen in de Grote Kerk, want het is op het Mullerorgel is dit opgenomen, maar hij had daar ook zijn klaversymbol neergezet. En ik meen dat Bob de vliegbasis heeft gebeld om te vragen of ze de toestellen in ieder geval aan de grond kon houden als hij bezig was met opnemen. Dat is toch fantastisch? Ik geloof niet dat dat gebeurd is, maar uiteindelijk hebben ze vooral 's nachts opgenomen. Ja, hè? Ja, Bob wilde het heel erg graag heel stil hebben. Ja, want die meneer is wel een character, om het zo eens uit te drukken. Ja, zeker. Hij is een ontzettende autoriteit. Het is een fantastische speler. Maar staat wel op zijn strepen. En bij het presentatieconcert had hij ook wat last van de airco in het theater waar we toen het concert hebben gehouden. Dus dat is wel een character. Maar wel, als je zo fantastisch klaversymbol en orgel kan spelen, dan dit is een hele bijzondere cd. Dan maakt het een beetje moeilijk weg. Ja, zeker. Beert, dat me iets opvallen is in al die 10 afleverings, we hebben muziek en de noten. Maar dan ben ik de persoonlijkheden en de levensverhaal. Hè, en de characters, om het zo maar zo te drukken. Nu ben ik een heel soort zinkaam.
karakters. Ja, Kom ze ja. nog zien. Ja. Vind je dat leuk om mij Ja, nou ja, ik heb dus... muzikanten, componisten om te gaan? Ik vind het mooi om die verhaal van historie om te geven, maar ik heb het geluk gehad dat ik lang in de muzikologische werken van de Friese Academie zitten. En daar zitten al een paar componisten in, Wim van Lichtenberg, Hendrik van der Meer, Bernard Smilde, lang voorzitter. En, Maar vaak net de makkelijkste. en het mooie is, het ben vaak, het ben aan de ene kant is een muzikus een ambachtsman, dan mag je nootjes kroon kennen en weet van de techniek van de muziek kroon. Aan de andere kant ben ik kunstenaars. En bij die kunstenaar die heeft vaak een plezierige mentale of geestelijke afwijking. En dat vind ik fantastisch. Daar zit ik wel eens wat onplezierigs bij. Daar zit ik wat onplezier, maar ik vind dat, ik ken dat hele onplezierige oorsteeltje, als er zulke prachtige producten niet komen. Ik denk soms, je moet ik een beetje gek wezen om zo'n mooi werk moois te kennen. Ja, en soms verkijk je Ja. er ook op. Want als je iemand als Wim van Lichtenberg, die was natuurlijk ook, omdat hij jarenlang directeur van de NPA is Ja, geweest en ja. daarna nog van het conservatorium, keken mensen ook ontzettend tegen hem op. Ja. En Wim schrijft natuurlijk ook hele, ik zal zeggen, moeilijke muziek voor het oor. Ja. Hè, daar moet je Ja. toch echt wel, daar moet je echt voor gaan zitten. Maar Wim is een ongelooflijk aardige man. Het is echt een bevlogen man Ja. die nu nog steeds, op hoge leeftijd, nog steeds componeert. Ja. Dat vind ik heel bijzonder. Nou, hij had heel vaak bij me geweest op een keer op een Friese Academie. En wie echt een heer van stand. Hè? En dan als dat die 12 tonnen per muziek die hij dan schreeuwen. Ja, wij hebben hem in aflevering 8 hebben hem behandeld. Dan wat zelfs als Willem, die toch ik bijzondere eren had, die maakt erom wennen. Was het wel heel? Ja, dat geloof ik zeker. Ja. Het is voor gevorderden. Ja, Daar kunnen wij zeggen van dat is echt wel moderne muziek. Ja, zeker. Ja. Ja. Dus zo werkt het dat week. Maar ja goed, die mensen heeft ik dus. En ik heb heel lang intensief opgearbeidet met Bernard Smelde. Ik een hele bijzondere figuur. Maar het is vaak zo dat als je talent in een persoonlijkheid heel bot ontwikkeld is, dan ben er soms oordeel. Vaak bij componisten is ik dat de sociale component, ik denk voor een Beethoven bijgelijks, Ja. is net zo sterk ontwikkeld. Maar dan kan dat oren, dat kan geweldig shinen, dat grote talent. En dan speelt zich een heel stuk toe. Ja. Ja, en wij denken natuurlijk altijd de emoties van de componist in de muziek terug te kunnen of moeten horen. Dat was natuurlijk in een bepaalde stijlperiode heel, was dat het verhaal. Hè? Ik bedoel, in de romantiek ik denk dat Schumann, nou die zal dat soort verhalen zelf graag in de wereld geholpen hebben, maar het idee dat een componist 's nachts wakker wordt en met persweeën naar de vleugel rent om iets te creëren bij kaarslicht. Ja, dat is het natuurlijk eigenlijk niet. Het is een ambacht. Hè? Dus heel veel componisten die staan gewoon 's ochtends bijtijds op. Die doen een goed ontbijt en een bak koffie. En dan gaan ze gewoon aan het werk. Het is gewoon een ambacht. Ja, dan is dat het vergeten we heel vaak. Ja. Nou ja, toevallig dan een heel hoor genre, maar ik lees, of jij leest Andrea van Dissel, beschreven boeken. Ja. En dat is gewoon maar een bakje koffie, je staat achter in het bureau zitten. Ja. En dan een uur of 12 tekst pak een broodje. Dat is eigenlijk, het is gewoon eigenlijk hetzelfde. Ja. Hè? En dat klinkt ook als creatief. De screwers, de Ja, en dat is het componisten. natuurlijk ook. Maar je moet er wel gewoon, het werk moet wel gebeuren. En een heel soort discipline hebben. Ja, dat. Ja. Ja, dat is wel geweldig. Ik weet het weten dat boek van Michael Maul over Bach. En die stelt er dus in cursief allerlei vragen fictieve vragen om Bach. Maar het is gigantisch wat die man daar in Leipzig, doet de kanterwaard van het kerken, van alle kerken geweest, wat die man dus maken en of er alles nog in weer nieuwe composities. En dan denk je, ja, dat kan nooit achter de klaversymbol betocht wezen of zou het heen. Dat is maar uitschreeuwen van uit de holle van die partij voor dat instrument, die partij voor de zang, dat soort dingen. Ja, anders ben je En voor dat- de volgende zondag echt niet klaar. Nee, daarom. Het is onvoorstelbaar. Hè? Ja. En dan zeg ik van ja, dat vind ik dus het fascinerende van die man. Dat denk ik. Ik ben ooit begonnen als squalmaster aan een christelijke squallen. En gaandeweg ontwikkeld zich dan richting de wetenschap met zo wat heen. Maar dan denk ik, zo, bij Sanders Bach heb ik het idee, het is hem gewoon influisteren van Heger Hoorn. Wat hij maken heeft. Hè? Dus dat is heel bijzonder. Het goddelijke. Leven wij weer op de ierde omkeren naar Richard Hageman. Ja. Volgende muziek die we draaien beginnen. Ja, ik kende eigenlijk niks van Hageman. Ik wist dat hij bestond. En ik wist dat hij in Leeuwarden was geboren. En al vrij jong als een soort van... Ja, toch een beetje een wonderkind eigenlijk. Hij was een begenadigd pianist al op hele jonge leeftijd. Eerst naar het conservatorium in Amsterdam ging. En daarna naar Brussel. En
Ik leerde Nico de Vliers kennen. Een van oorsprong Zuid-Afrikaanse pianist die al sinds jaren woont en werkt in Groot-Brittannië. En hij was hier voor de opening van het Hageman Aquaduct. En toen heeft hij werk van Hageman in het aquaduct of onder het aquaduct gespeeld bij de opening. En ik kwam met hem in contact. Nico is een fantastisch leuke man die heel aanstekelijk kan vertellen. Hij is echt een ambassadeur voor Hageman. Dat is hij wereldwijd. Hij is ook muzikoloog. Dus hij heeft heel veel onderzoek gedaan naar Hageman. Hij heeft heel veel verloren gegaan materiaal uit allerlei bibliotheken, met name in de Verenigde Staten, heeft hij verzameld. En hij wilde wel heel graag een portret maken, een cd-opname. Nou, dat hebben we in 2022 kunnen doen. Dat was een avontuur, die opname. We hebben dat kunnen doen met Jos Boerland van Aliud Records in Jouren. Met wie we meerdere cd-opnames en cd-producties hebben gedaan. En voor deze gelegenheid had Jos het weten te regelen dat we in de Galaxy Studios in Mol in België, dat zijn fantastische studio's waar alles is wat je nodig hebt om een geweldige opname te kunnen maken aanwezig is. En daar zijn we met Nico naartoe gegaan. En hij had vanuit zijn rol als vocal coach en ook begeleider van de zangklas in het Guildhall Conservatorium in Londen, had hij contact met de van oorsprong Australische zangeres Siobhan Stagg. Zij woont en werkt tegenwoordig in Berlijn. Zij is echt een operaster die de hele wereld over gaat op dit moment. Zij heeft een fantastische stem, een ijzeren discipline. Als je het nou hebt over discipline. Zij stond iedere ochtend op, ging 10 kilometer hardlopen, daarna yoga. Zij deed niet mee aan het ontbijt met ons, want dan moest ze praten met ons voor haar gevoel en dat kon de stem niet aan. Dus echt een ijzeren vakdiscipline. En dan gingen we 's ochtends om 10 uur opnemen en 's middags om 4 uur dan stonden er ineens weer 8 liederen op de band. En dat was fantastisch. En het lied waar we nu naar gaan luisteren is Music I Heard With You. Het is een fantastisch mooie tekst. En dit is een beetje een appetizer, hopelijk voor een volgende cd-opname. Want de cd Voices, die is uitgebracht. Daar staat dit nummer uiteindelijk niet op. Dus die bewaren we hopelijk voor een volgende productie. Dus ik hoop dat die er binnen nu een afzienbare tijd komt. Now that I am without you,
Het nummer Music I Heard With You van Richard Hageman. In ieder geval schreeuwt hij de muziek. En het staat op het muzieklistje van uw special guest. Dan neem ik hem maar even. Ronald Slager. Het verhaal van Hageman. Ik ried er regelmatig onder terug. Het aquaduct. Ja. Vertien overigens. Wie terecht dat hij een aquaduct naar zich verleent? Ja, absoluut. Ja? Absoluut. Ja, dat, ik vind... Ik kende, nou net wat ik zeg, ik kende zijn muziek ook nog niet zo goed. Maar vooral de rijkheid van zijn piano, arrangementencomposities, die is ontzettend mooi. En hij heeft hele mooie, vele Amerikaanse dichters uitgekozen om te toonzetten, om het maar zo te noemen. En dit is Mother is een prachtig liedje. Wat we opnamen eigenlijk tijdens de laatste dag van de opnamesessies. De zangeres, Usje van Stijk, die had eigenlijk een hele precieze indeling gemaakt van oké, ik begin met de moeilijkste nummers die het meeste van mijn stem vergen. En dan gaan we richting het einde van de opnamesessie. Kunnen we wat ontspannen, laten we het zo zeggen. En ik zat met de koptelefoon op en de partituur voor mijn neus naast Jos Boerland, die achter de knoppen zat natuurlijk. En het was mijn taak om partituren mee te lezen en dan te kijken van oké, hebben we alles zo perfect mogelijk? Is er daar ergens een verkeerde noot gespeeld? Dus dan, je bent dan eigenlijk, zoals dat in het Engels heet, dan recording supervisor. Nou, het was een prachtige taak om dat te kunnen doen. En zij begonnen dit liedje te spelen en te zingen. En ik hoor die tekst en ik hoor die muziek en ik liep werkelijk helemaal leeg. Ik heb echt zitten huilen achter de partituur. Ik vond het echt fenomenaal mooi. En het is gewoon een heel klein, mooi liedje over een moeder. Wil ik even een heel iets stukje jaren. Het nummer of stuk, zeg maar hoe ik het aankondig, maar wat noem je dit? Noem je dit een nummer of een stuk eigenlijk? Ja, ik vind het toch wel een nummer. Dit zijn echt liedjes. Ja. In die zin niet zo heel veel anders dan prachtige popliedjes van nu. Ja. Alleen is het idioom een beetje anders en wordt het op de klassieke manier gezongen. Maar ik vind het echt een nummer. Ja. Mother van Richard Hageman. Dan nog even kwart hoe die Hageman. Ziet u nou echt dat de knibbels in de Friese muziekcultuur of juist net? Is het een beetje toch een Escher-verhaal opgroeit en vervolgens de wereld in? Ja, absoluut. Hij is op zijn, geloof ik, 25ste al ongeveer heeft hij de grote oversteek gewaagd. Ja. En hij heeft in Amerika natuurlijk echt een enorme carrière gehad. Hij was dirigent van de Metropolitan. Op een gegeven moment is hij als filmmuziekcomponist in Hollywood terechtgekomen. En hij heeft zelfs een Oscar gehad voor Stagecoach, voor de beste muziek. Ja. Nou ja, dat kunnen niet veel Friesen hem nazeggen, denk ik. Zeg maar. Nee. Dus dat is echt heel bijzonder. Ja. Beert, ik even een detail, want we hadden skiertnis een beetje, eigenlijk in Gruttelijn natuurlijk Delzet. Ja. Zoals dat vaak, dat Grutte talenten heel gauw die provincie uitgaan, of juist ik net, ben er gewoon heel bewust je bluwen en een onderdeel van die Friese muziekcultuur eigenlijk worden? Nou, juist het vooral bij uitvierders, zoals Simone Lamsma, Emmy Verheij, neem maar op, Jacob Slachter, die dan wel weer heel dit weer voorom komt. Dat is ook zin. Simone Lamsma komt regelmatig. Daar ben dan de uitvierders verzeld. Maar
Ik denk ik bij gelijk van de componist Jouke Douwinga, die altijd die taak van zijn grootste part van zijn leven buiten Friesland werken heeft. Maar die had eigenlijk alleen maar op Friese teksten componeren, want die hier toch een bepaald sweet memories on die taal en zo wat in. En hij is meer van die componisten, Wouter van der Visser, die dan wel in heel begonnen is, maar die had ik een man van de vrouw omgeven tijd, het bewijs die eigenlijk in Rome verstonden, maar altijd toch ik maar die link naar Friesland daar, want dat heb ik in de podcastserie zijn. De Friese taal, maar als je in diftongen, als je in treilogen en zo wat in, die is uit hemzelf al muzikaal. Als je een stuk Fries is, of als een Friese tekstje, daar staan de Noorders waren al onder. En dat zei ik net al in, dat het Frans Hoek, de componist van Noord-Hollands Compagnie, die heeft mij dat dus uitleggen. Dat is het grote voordeel van dat Fries, dat Noorderbeeld, dat spiegelt hem al vaak op het moment als een tekst is. Nou ja, dus zulke dingen werk je nog een keer. En als je bij Hageman is, dat Oors Hageman is naar Amerika gegaan. En die is door echt onderdeel geworden van die hele grote vrouw daar. En ik heb net het idee, maar dat soort Ronald misschien beter weet dan ik, dat hij nog weer reflecteren heeft op zijn Louter kom aan of zo wat heen wel. Nee, volgens mij niet. Dat is in ieder geval nergens vastgelegd als dat al zo is. Ja. Maar wat ik wel... Kijk, ik ben natuurlijk een niet-Fries, maar ik ben wel een Zeeuw. En met mijn broer en moeder en naast de familie spreek ik Zeeuws dialect. Ja. En wat ik heel goed begrijp en waar ik me heel goed kan in verplaatsen, is dat als je componeert en je wil dat doen op tekst en je wil vocaal schrijven, dan werkt dat vaak heel erg goed in je eigen taal. En ik heb Fries ontzettend leren waarderen als een ongelooflijk mooie taal om in te zingen. Het is veel vocaler en veel diverser dan het Nederlands. En wat dan ook weer wel grappig is, mijn broer heeft natuurlijk jarenlang Nederlandse teksten geschreven, maar die heeft een paar jaar geleden een plaat uitgebracht in het Zeeuws. Want hij zei, dat voelt toch anders. Dat is je moerstaal, om het maar even zo te zeggen. En daarin druk je je anders uit dan, voor een Fries is Fries toch echt iets anders dan het Nederlands. Ja. Dus dat snap ik heel goed. Ja. Ja, en wat in dit geval, ik zei, varieerde in de tijd van Frisia Magna doet het de grenzen van Friesland rond van de Wezer in Noord-Duitsland rond het Zwin in Vlaanderen. Ja, toen jij de Zeeland afstaat, ik bij het Friese kustgebied, bij het Friestalige gebied. Ja. En het dat Zeeuws moet ontwikkelen. Ja. Maar als het heel diep in die taaltjes en vooral in die West-Vlaamse dialecten, zat Willem Vermanderen die jongt, daar juist nog rudimenten van het Fries erin zitten. Ja. Dan kun je nog hele oude taalkundige mensen en zo van ooit die taal die hebben om elkaar bezitten. Ja. Nou ja, en het beeld, dat heeft hele duidelijke raakvlakken met het Zeeuws. Ja. Ja, goed, dat is ook historisch zo gegroeid. De slikwerkers, hè, uit Brabant en Zeeland. Ja, precies. Ja. Ja, en Zuid-Holland, dat heel veel bijlaat. En daarom heet de grote kerk in Sint-Jacobi-parochie niet de Grote Kerken, maar de Grote Kerk. En dat is eigenlijk gewoon Zeeuws. Ja. En ik een centrum van muziek, een heel soort muziekprogrammeren in de Grote Kerk. Ja, prachtig. Een hele mooie plek om concerten te geven. Ja. Als je Friesland gaat, dan heeft er een liedgebied met platteland. Dat ken ik eigenlijk beslissen van Litouwen. Prachtig land. Ik ben er een keer geweest. Wel mooi, want het volgende nummer heet The Heart of Lithuania. Wat wel aardig is in veel nieuws in de haardstad van Litouwen. Er staat een prachtig mooi concertgebouw. En in dat concertgebouw hebben wij, correct na het vallen van de communistische tijd in Litouwen, ben ik daar west met Pieter Wilkes. En die had in dat concertgebouw spelen. De kogelgaten zitten nog in de morgen. En ze staan er nog te bewaken. Maar het zit wanneer eens in het hart van de Litouwse muziekcultuur. Wie wel aardig, net inkomen verstaan, in het Fries. Maar er kwam een oor in een famke op me en die had hem met kettingje jong. Dat ze weer ontroerd door de muziek en de intonatie van de muziek van Pieter Wilkes. Nou, dus mijn brechtje even naar het volgende verhaal, het volgende nummer. Want The Heart of Lithuania, wat voor verhaal is toe erbij? Nou, het is wel grappig dat je daar nou zo over begint. Want ik heb gedirigeerd in Veel Nieuws. Dat was overigens wel, denk ik, in de nieuwe concertzaal die er inmiddels staat. Dit weer een hele klassieke oude zaal weer dit. Ja, dit was echt een nieuwe concertzaal. Maar de muziektraditie in Litouwen is heel erg sterk. Zeker nadat ze zich ontworsteld hebben van het Sovjet-juk, zijn ze daar trots op en terecht.
Ik had het geluk om in januari 2019 een masterclass te mogen doen bij het Litouws Staatsorkest. Fantastisch mooi orkest. Dus ik ben er ook geweest. En Vilnius is een schitterend mooie stad. Maar dit werk is van Jacob de Haan. Die natuurlijk als internationaal vermaard blaasmuziekcomponist, net als zijn broer Jan overigens, op heel veel plekken inspiratie heeft opgedaan. En ik dacht van, ik vind eigenlijk dat Jacob en Jan ook echt een plek verdienen in deze podcast, omdat zij zijn ongelooflijk succesvol. Het is een iets ander idioom natuurlijk waar ze in schrijven. Het is echt de Havebra muziek, maar ik ben zelf in de Havebra opgegroeid. Ik denk dat de eerste dingen die ik speelde, dat zullen ongetwijfeld ook deels arrangementen van klassieke stukken die door Jan en Jacob zijn gemaakt. Ik herinner me volgens mij het rondo van Hendel. Volgens mij was dat bewerkt door Jan. Maar zij waren natuurlijk pioniers als het gaat om de vernieuwing in de blaasmuziek. En ze hebben allebei ontzettend veel geschreven. En ik kwam dit werk tegen. En dat begin, dat is onmiskenbaar Jacob de Haan. Dat is gewoon heel erg mooi.
Mooi muziek, The Heart of Lithuania. En een mooi verhaal erbij. En het verhaal van Jacob de Haan. En dat komt alweer in deze aflevering Fjouwer van het Zilveren Wetter bij elkaar. Mij, Ronald Slager en Beert Oosterhaven. En die laatste gaat al het zien en aflevering bij elkaar skreun. Dus alle inhoud en complimenten gaan nu naar Beert. Beert, even het Fries muziekarchief hier vast plakkend. Dit soort opnames, ben die 13 jaar te vinden? Hoe zit die link eigenlijk? Als het goed is, dan is die beleidmuziek van een heel soort Friese componisten, onder andere de broer de Haan, is via het muziekarchief, het Fries muziekarchief, altijd te vinden. Ik de informatie over de componisten zelfs. Dus dat kist er al uit, Helly. Dus ik heb vooral de klassieke muziek heb ik behandeld in deze zingende aflevering van de podcast. Vaak in het zingende aflevering. Maar als je hem zegt van, we zijn helemaal in van specifieke koormuziek of een specifieke Hava-Bra-muziek, harmonie van Vader Braas bent. Ik zou zeggen, gaan via Ronald Slager naar het Fries muziekarchief en zie je die partituren op, want je kunt er fantastisch materiaal in vinden. Ronald, het is 2024. Bestaat er nog zoiets als een soort gezamenlijk besef van muziekcultuur? Het hoeft net beslist Fries te wezen, of noordelijk, of landelijk, of Nederlands. Maar bestaat dat nog? Want we zien weer een product moppert en klaagt. Iedereen is van zichzelf bezig. Ja, volgens mij is er zeker wel een muziekcultuur. En ik denk, als ik dan even kijk naar hoe in Friesland de Hava-Bra nog floreert eigenlijk. Ja, want dan weet ik wel eens wat over zijn. Het staat fight, het staat onder druk, maar... Ja, nou kijk, natuurlijk wordt het voor de kleine dorpsfanfaretjes en braasbandjes natuurlijk wel steeds moeilijker. Je ziet wel dat de achterban wel vergrijst. En je ziet ook wel dat mensen iets meer projectmatig dingen willen doen. Dus dat is toch vaak ook wel een antwoord op de nieuwe tijd. Hè? Ja, mensen willen graag ergens naartoe werken hier. Ja, dat. Maar ze willen ook niet altijd meer wekelijks op een repetitie zitten. Dat is op veel plekken gelukkig nog wel zo. Dat er een soort van sociale cohesie is. Dus het is niet alleen maar dat je muziek gaat maken, maar je gaat ook voor de sociale binding met je club. Nou, zeker in die dorpen. Hè? Ja, absoluut. Hè. Ik zie dat bij Eufonia Wommel zie ik dat heel sterk. En wat ik daar het mooie vind, wij zijn nog een orkest wat heel compleet is. Ook met een relatief jonge bezetting. Er zitten veel mensen in het orkest die hebben elders gestudeerd. Maar die zijn weer wel teruggekomen naar Friesland. En die hebben hier werk weten te vinden. En die oefenen hun hobby uit. Dus daar zitten gewoon nog veel mensen in die gewoon relatief jong zijn. En als ik dan even kijk naar waar ik zelf vandaan kom, in Zeeland. De mensen die gaan studeren, trekken daar vaak blijvend weg en komen niet altijd terug. Omdat er in Zeeland relatief weinig werk is voor hoger opgeleiden. En dat is hier in Friesland, dat lijkt iets makkelijker. Waardoor ik het idee heb dat het, als ik naar van die blaasmuziekfestivals ga, dan zie ik relatief veel jonge mensen nog lopen. Ja. En dat vind ik wel bemoedigend. Nou ja, dat is wel werd verhammaten. Tuurlijk. De jonge aanwas natuurlijk. Ja, absoluut. En dan krijg je dynamiek, en dan krijg je vernijing, verjonging, et cetera. Nou ja, en wat dan ook wel belangrijk is dat de dirigenten, maar ook zeker de besturen van orkesten ook gewoon nieuwe wegen durven in te slaan. Wat ik soms wel zie, is dat mensen zo van, moeten we dat wel doen? Of, maar als we daar of daar willen spelen, dan is dat duur. Ja, maar kom op, daar zijn mogelijkheden zat. Friesland is in die zin volgens mij nog best een rijke provincie waar nog best wel geld voor cultuur is. Natuurlijk de wegen bewandelen voor subsidieaanvragen en zo, dat is misschien niet iedereen gegeven. Maar als je goede actieve bestuurders hebt, dan kan er volgens mij nog steeds heel veel. Maar achteroverleunen en wachten tot er iemand naar het plaatselijke concert in het dorpshuis komt, die tijd is wel voorbij. Ja, je moet actief zijn. Goed. Om weer even op te vullen. Ik weet niet dan in Wialstrieperpolder, maar als de Uze van Varen Concordia heeft, als ik dan bij de concerten ben, en zijn jongste dochter had er ik altijd in spelen,
ik zeg, een hele soort jonge band, nou wij zitten, hè, en dan denk ik, hoe is dat mogelijk, dat is mooi die jonge band, en dan zit er ik wat ouder nu, maar dat is dan toch dat niveau bereiken is wat ze bereiken. Hè, en dan denk ik alle keer van, ja, het kan wel dat er een basis is in de ouders van jongens, daar mag gewoon bijwezen en mag alle keer repeteren en zo wat heen. Maar ik vind dat, vooral voor dit soort dwarpen als wel zit, wat ik nog een bepaalde sociale cohesie heeft, vind ik heel hoopvol. Ja, nou dat is ook zeker zo. En wat ik daar ook hoopgevend aan vind. Kijk, de hobby van een muziekinstrument leren spelen. Tegenwoordig is eigenlijk alles ingericht op een soort van instant succes. Je drukt ergens op en het werkt. Het speelt, je hebt een filmpje. Maar het leren van een muziekinstrument is natuurlijk bij uitstek het tegenovergestelde. Want voordat het ergens naar klinkt, ben je zoveel jaar verder. Ja, en dat is vooral mijn blaasinstrumenten. Je maakt het heel vaak waan. Ja, maar ook met... ik kijk dan ook even het Fries Jeugdorkest, wat een fantastisch orkest is. Echt een kweekvijver is, nog steeds. Ook jeugdige strijkers. Nou ja, weet je, als je begint op een viool, nou ja, daar word je niet heel gelukkig van, zullen we maar zeggen. Dus het is heel fijn dat er zo'n orkest is waar mensen sociale binding voelen. Waar ze allemaal hetzelfde willen en kunnen leren. En dat schept een ontzettende band. Ja. En als je in zo'n mooi jeugdorkest kan spelen, dan is de kans ook groter dat je tegen de tijd dat je een beetje gaat puberen en denkt van nou, dit is allemaal niet meer zo cool. Als je leeftijdsgenoten om je heen hebt die dat ook allemaal doen, dan is het ineens wel hartstikke cool. Ja, dan wordt het lekker sociaal. Ja, precies. Natuurlijk. Dus ik zou iedereen willen aanraden, ga vooral een instrument leren spelen. Hartstikke mooi. Goed. Beert, de beste bluesman. En we gaan aan muziek draaien. En dat doen we met filmmuziek. Maar altijd, we denken gewoon een mooie hoes van Muddy Waters. The blues had a baby and they named it rock and roll. Ja. Die zin, maar eigenlijk denk ik ook heel vaak bij klassieke muziek. Ja. En daar kwamen bij nu, dat nemen ze de filmmuziek. Ja. Beetje wel. Is dat één geworden of zit in de klassieke wereld altijd die filmmuziek nog een beetje... Ja, nou kijk, wat je tegenwoordig heel veel ziet, is dat ook de grote orkesten, zoals bijvoorbeeld het Rotterdams Philharmonisch, op het moment dat die een grote Mahler-symfonie spelen, of een Schumann of een Bruckner, dan zit de doelen, dan zit het half vol. Maar op het moment dat ze Harry Potter spelen, dan zijn ze 5 keer uitverkocht. Ja. Dus blijkbaar doet die filmmuziek iets met de luisteraar. Het is natuurlijk heel beeldend. Het is wel echt geschreven vanuit het klassieke vakmanschap als componist. Ja. Want de grote jongens zoals Howard Shore en John Williams natuurlijk. Ja, dat zijn geen prutsers. Die weten echt wel wat ze doen. Ja. En natuurlijk, filmmuziek. Ja, nou ja, het is ook heel lang een beetje het stiefkindje geweest. Ja, maar het is een beetje het nieuwe klassiek. Het is herkenbaar. Het is vaak tonaal. Je hoeft er geen hele doorgewinterde luisteraar voor te zijn om het te kunnen waarderen. En ja, vorig jaar deden wij met Fries Kamerorkest een filmmuziekprogramma. We hebben nog nooit zoveel publiek gehad als bij dat concert. Nee. Ja, en in de Aroende Week is in de Leeuwarden Kranten een stuk over van het waarom van filmmuziek. Omdat het NO ik een heel soort filmmuziek speelt. En dan vaak de beelden uit de films erbij projecteert. Ja. Dus dan krijg ik nog een keer de aha-erlevenis van dat je het er en daarbij. Maar kijk eens, zo is Ronald, het is vooral John Williams, het is vakkundig tot en met. He. Het is fantastisch groene muziek, joh. Dat, in die zin is het een broer of een zusje van de klassieke muziek. Maar ik denk dat het op een door wel op een koron stuurt. Ja, wij zeggen 200 jaar of 300 jaar dan is die filmmuziek gewoon de klassieke muziek. Wordt er daar rekenen? Nou ja, kijk, die grote filmmuziekcomponisten die staan natuurlijk allemaal op de schouders van hun grote klassieke voorgangers. Ja. Hè? Zonder Mahler, maar ook zonder Stravinsky en Richard Strauss was die filmmuziekstijl niet zoals die nu is. Die komt ergens vandaan, dat wordt ergens door beïnvloed. En ja, dat vind ik wel prachtig. Dus in die zin is er geen enkele reden om je neus op te halen voor filmmuziek. Nou, dan dwar ik zonder schaamte Kees Bielstra te draaien. En dit stuk, noemer, neem ik het maar even, Nienke.
hele mooie filmmuziek van Kees Bielstra. En dit kwam natuurlijk ook nog uit de film Nienke. Toevallig koek hem ik persoonlijk als meewerker van Omroep Friesland. Hij wie een protte te vinden, maar zijn naam beheert, zijn talent, grutter dan Friesland. Van mijn gevoel al, ja. Ik vind Kees is een, ik weet net als hem vanzelf, maar die hele grote filmcomponist van Lieke Kees die we zo correct neemt. Hij is onder zo'n John Williams zou het hinnen. Maar in dit part van Europa vond ik Kees wel heel groot. Hij was heel creatief. Hij, op een bepaald moment stierde ik op de schouders van die oorcomponisten, maar hij heeft een heel eigen idioom. En ik vind het heel mooi hoe hij desjenoos zegt, dat zal even kwart vertellen. Dat heb ik in de podcast verteld. Op een gegeven tijd weer daar, ik was aanredacteur van het boek Muziek in Friesland. En op een gegeven tijd moesten er illustraties bij. En ik trof Kees wel geregeld, want er zit de studie van Omroep Friesland aan de overkant bij de president van de Friese Academie. En Kees die kwam op een gegeven tijd bij me. Hij wist dat er een illustratie, daar weer mooi een briefje in handschrift van Paulus Volkersma. Uit 19, mij weet dit 1922. Doe hier Kees maar het onderwijzerscabaret met Friesland. Hier er optreden in Ouderbaan. Hij weer pianist, de begeleider ervan. En hij hier het grootste part van de veskes hier van muziekvision. En een goed week later vond er een briefje in de brievenbus. Waar ze afstuurder Paulus Volkersma. En hij denkt, wat is dit? En daar is hij een briefje in dat café een briefje. En daar is hij in dat Paulus Volkersma hem geweldig vermaken hier met dat optreden van het onderwijzerscabaret. Net in het meest, ik heb het in de podcast lees ik het helemaal voor, maar net in het meest door jouw geweldige muziek en door jouw geweldige begeleiding. En Kees die weer daar, meer dan 20 jaar later, nog hartstikke grootschap dat hij van de doel hele grote componist Paulus Volkersma, want die wie doen nevens mij in zijn Santos of Jens Santos te leven hier, zestig waardering kreeg als betrekkelijk jonge componist. Maar Kees wie doe ik al meer dan 15 jaar onder de gang verzeld. Ik als filmcomponist. Hè. Dus hij ziet dat de kwaliteit van Volkersma en die kant wil hij in elk geval ik uit. Nou, daar heeft de beide componisten uit die Friese muziekgeschiedenis bij elkaar. Ik mij dus eigenlijk moet stellen dat zo'n Kees Bielstra begint bijvoorbeeld door Richard Hageman. Uit over Friese toppers en de Champions League, om het zo maar eens even te drukken. Dan komt het bij Kees Bielstra. Ja, absoluut. Die hoort er zeker bij. Ja. De absolute boppellaag. Ja, absoluut. Ja. Begin hij Alki Bejaardes, spreek ik dat goed uit? Ja, dat is de allernieuwste aanwinst eigenlijk van het Friese muziekarchief. Vers van de pers. Ja, het is eigenlijk nog niet eens van de pers. Ik kwam, als dirigent kom je natuurlijk vaak muzikanten tegen. Ook gelukkig dus heel veel jonge muzikanten. En de slagwerker Sjouke Ozinga, die doet op dit moment, speelt hij mee met mijn orkest in Wommels. En we raakten zo aan de praat. En wat blijkt, hij componeert ook. Nou, dat vind ik altijd wel interessant. Ik bedoel, hij is 18 of 19... zit in het laatste jaar van het gymnasium. Hij heeft plannen om misschien naar het conservatorium te gaan. En dan componeer je. Nou ja, dat vind ik altijd wel bijzonder. Dus ik had zoiets van, ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig. En ik vertelde hem over het Fries Muziekarchief. Ik zeg van, mag ik daar een biografietje van je inzetten? En wil je wat laten horen? En toen heeft hij me een aantal dingen gestuurd. En ja, het is nog... tussen aanhalingstekens muziek uit een blikje. Want jonge componisten componeren op de computer. En hij was geïnspireerd door een boek van, als ik het goed zeg, Ilja Pfeiffer. En daar was hij heel erg door geïnspireerd. En hij hoorde daar klanken bij, in zijn hoofd. Nou ja, en luister maar, het is fantastisch.
Prachtig stuk. Ik neem maar even een hele jonge componist. Komt hier uit Friesland bij, Sjouke Ozinga. Alkie bejaarden had ik mij de titel van het boek, waar hij toch geïnspireerd is. En het zie op het muzieklistje van uw special guest van Joert, Ronald Slager. Die eigenlijk in een soort bijzintje toch, zo we krijgen even mij triggeren. Want dit komt uit een bakje wij, hier is de toer. ik stel het maar even breed en simpel. De moderne techniek, de soft synths, de software, de AI. Ja. En klassiek, hoe verneert zich dat? Ja, nou ja, kijk. Dit komt van het grootste pad nog uit. Ja, dit is wel echt zelf bedacht. Ja, ik vind het fantastisch. En het is schitterend mooie muziek. Maar wat je natuurlijk ziet is dat overigens niet alleen jonge componisten, hè, want ook componisten als Jan en Jacob de Haan, die improviseren hun materiaal natuurlijk in eerste instantie wel achter de piano. Maar ook die schrijven natuurlijk niet meer met potlood op een papiertje hun partituren uit. Dus die doen dat in notatiesoftware. Dit is dan alweer een stapje verder. Dit is natuurlijk ook, je gaat aan de gang binnen een bepaald programma. En dat creëren van iets nieuws, dat gaat natuurlijk op andere manieren dan dat het vroeger ging. Hè? Met de ganzenveer bij kaarslicht, ja, die tijd zijn we voorbij. Ja. Maar hoor, de nieuwe wereld, de technologische wereld, Ja. dus de digitale wereld. Ja. Zoals in het voetbal de VAR. Ja. Ook in de klassieke muziek zijpelt dat langzaam in die muziekcultuur. Dus. Zeker wel. Ja. En dat hield het jipper? Dat denk ik wel. Wat ik wel een spannende ontwikkeling vind, laat ik het zo zeggen, is AI. Ja, maar het is het wachten erop dat de eerste AI-symfonie komt natuurlijk. Ja, Ik denk dat die er al is. Die er al, Ja. In de popmuziek hebben we al heel soort voorbeelden dat gewoon AI... Ja. Hè, want laten we wel wezen, het ambacht van componeren is natuurlijk... Je gaat nadenken over, oké, in welk idioom wil ik schrijven? Wat voor vorm moet het hebben? Eigenlijk is een muziekstuk een gebouw wat je bouwt. Ja. En nou ja, je kan dus ook virtueel bouwen. Dat kan gewoon. Is er wat op zien? Nee, ik vind daar niks op tegen. Zolang we er maar voor zorgen dat degene die de originele en creatieve ideeën hebben, dat die daar ook nog steeds voor beloond worden en blijven. Dat we straks niet alleen maar meer, dat het vak van componist uitsterft, omdat we door alles wat er in het verleden was in een computer te stoppen en dan te zeggen van nou, hussel het maar door elkaar en maak daar zelf iets nieuws van. Dat zou ik jammer vinden. Dat zou ik geestelijke verarming vinden, zeg maar. Ja. Maar er is niks tegen om moderne technieken te gebruiken om mooie nieuwe dingen te maken. Ja, en ik denk wel eens... de mensen zeggen wel eens creatief, dat is hun eigen uitvinding, AI. Ja. We broeken om nog weer een extra level creativiteit bij te broeken. Dat hebben we in het verleden natuurlijk ook heel vaak zien. De keyboard kwam, de synthesizer kwam. MIDI. Ja. MIDI. En vervolgens gaan er al je mensen gewoon de haal met de techniek op themselves. Ja. Drum and bass is een heel mooi voorbeeld van. Ja. Dat is gewoon versneld afspelen van hip-hop. Ja. Maar dat kan alleen maar digitalisering. Precies. Ja, er was een plaat heel hard, maar Ja, goed, die hele ontwikkeling is dankzij de digitalisering. Ja. Maar de meestelijke creativiteit is weer onder haalgang. Dat hoop ik aan bij de klassiek. Ja. Dan krijg je aan instant symfonieën, misschien nu die AI. Dan steekt, nou ja, dat hebben we al een keer eerder gehad, want die griepen waarom op wat er west weer. Tuurlijk, ja. Maar dan is er weer misschien een moderne componist die onhaal je het met dat AI vervolgens. Ja, dat zou zomaar kunnen. Daar hoop ik persoonlijk op. Ja, nee, tuurlijk. Zolang het creatieve proces blijft. Ik denk dat wij altijd winnaar blijven. Heb ik het gevoel. Winnaar als mens. Maar laten we het hopen. Ik ben een optimist. Ja, nee, en ik deel dat optimisme wel. Ja. Er is niks tegen om nieuwe middelen in te zetten. Ik bedoel, laten we wel wezen. Op een gegeven moment raakte de klaversymbol een beetje in onbruik en werd het de pianoforte. Ook dat was een nieuwe ontwikkeling. Ja. En die is omarmd. Dus waarom zouden we dat niet doen? Beert, hoe stierst u erin? Ja, ik vind het maar ik vind dus altijd muziek met appelleren om een soort van gevoelens. En wij hebben in ieder geval in de laatste aflevering van de podcast een compositie van Kees Bilstra, van Roel Slostra.
En dan speelt het dus op synthesizer. En ik heb heel vaak gedacht van past de timbre en van Roel Slofster dacht, past er wel een synthesizer onder. Maar zat Kees Bielstra dacht, past dat eronder. En Kees Bielstra weer dus ik in die vernijing van die cabaretmuziek in de tijd van Rins Gratem en zo. Dus dat heb ik verteld. Een hele rockband die erachter. De Wim Kan en Wim Sonneveld en dat soort dingen. Die hier nog een combo. Ja. Weet je wel? En dat het wie geweldig powerful en zo. En daar moest een hele soort leren doen. Ik kon wennen. En Kees die maak ik vrij moeilijk gebruik van al die elektronische middels van die tijd. Maar hij bleunde baas. Hij bleunde baas. Dat wie zeg maar, waar dat ik op vragen bij stelt. Kist stelt dat soort dingen. Kist dat uit die instrumenten die hij zelf die eigenlijk reden in en broeken. En Kees die doseerde dat als het ware in zijn muziek. En daar werkt het terug en daar krijgt het effect. En dat hoop ik dus ik. Dat is maar het toepassen van moderne middels, AI en zo, dat is toch de meestelijke emoties bereiken. Ja, maar zolang je het inderdaad integer doet, dan maak je op een gegeven moment toch wel het verschil. En kun je ook wel de mensen die in eerste instantie de wenkbrauwen optrekken, kun je denk ik wel overtuigen. Als het echt vanuit een drive komt om iets moois te maken, dan is het echt. Dan is het echt, ja. Nou ja, en dat ben ik de middels van de jonge generatie componisten verzeld. Ja. Die binnen net meer maar al die akoestische instrumenten grootbracht. Ik ben vaak in die het maar die elektronica grootbracht. En dan kist soms vrij gauw programmatisch ding als scoren. Er zat een hele soort van die hip-hop en die dance en techno dingen op die schalterkamer ooit ontstaan binnen. Weet je wel? Want daar kost ik al heel wat moois als wat elektronica heerst. Het is ook de ultieme democratisering van de keuze. Want je hoeft net meer naar een orkest, je kunt het zelf doen. Maar dus tagonkelijker. En was ik in die lichte muziek juist, is dat ik bij een hele soort van die technomuziek en dancemuziek, dat een bepaald tijd komt dat toch weer akoestische instrumenten niet. Of dan was het toch weer een stukje terug van die elektrische gitaar, of een gitarist spelen. De menselijke maat. Ja, dan werd de menselijke maat er toch weer op je televisie in. Zeker. Ja. Beert, we bereiden dat ze staren zo aan einde in deze aflevering over van het Zilveren Wetter. Ik denk dat we toch even naar het Fries Muziekarchief matten. Dat is zo wichtig voor cultuur om dingen vers te lezen en dat je het opzieken kennen en dat je zoals altijd in de muziek ergens op voortbouwen kan. Want dat is dit geen muziek op zichzelf. Hè? Nee, dat is zo. En dat denk ik ook voor zo'n archief. Ik heb al vaker aan geen naar die site van het Fries Muziekarchief, www.friesmuziekarchief.nl. En zo daarbij het kappen componisten, en zo was het eventueel van componist Westwoord van Dwaamworst of zo wat heen. En dat werd heel die terugbouwd, dat archief, wat het is nou echt het plak werd dat soort muziek onderbracht wordt. Het is heel wichtig dat mensen daar kennis van krijgen en dus ik hoor documentatie bij aanwezig. En nou ja, ik heb er maar een heel soort vrucht gebruik van maken en ik hoop dat een hele soort oren, ik mensen die muziek uitvieren worden, daar ik gebruik van maken. Want het is, ja, daarvoor is die uiteindelijk opbouwd. Zie je al even Zilveren Wetter? Koest die verhaal wat kwijt of zit je nog steeds met het gevoel van ik ben nog maar correct begonnen of zo? Nou, ik heb, je maakt je altijd, dat zei Goethe al, in een behinding toont hem de master en ik heb me heel wat behinden matten. En ik heb in 450 hier Friese muziekgeschiedenis heb ik 23 componisten eruit gepikt, plus 2 wichtige tekstschrijvers, Jan Starter en Gisbert Japiks. En ja, we zullen ik nog even heel veel Gerben van der Veen, die heb ik nog net bereikt, wil dat ik een componist is, ik vind dat er maar die jaren alleen maar beter en groter wordt en Ronald zal er direct nog wat over vertellen. We hebben Gerben gelukkig heel vaak broeken in de zingen-afleveringen. Als uitvinder van materiaal van Friese componisten, of wat voor een orkest, allemaal een koor of wat dan ook maar. En ik ben heel blij dat, dat soms misschien nog in de volgende keer kennen, dat we Gerben als componist nog eens een keer centraal zetten kennen. We zijn nog net uitpraat. We zijn er net uitpraat. Ik net met Ronald Slager, even naar die persoonlijk. De vallen al nam van varen, dit, muziek, dat. Optredens, we hebben op dit staat met de waande en de komende tijd. Ik ben nu met Eufonia Wommels in voorbereiding op deelname aan het ONHK, het Open Nederlandse Kampioenschap voor Harmonieorkesten. Daar spelen we een prachtig werk van de Engelse componist Philip Spark. Dat is binnenkort in Barneveld. 2 weken daarna hebben ze alweer een prachtig bevrijdingsconcert in de Gasthuiskerk in Bolsward. Dat is op
vrijdagavond 11 april. Het weekend daarvoor, 4 april in Bolsward, 5 april hier in de Pelikaankerk, heb ik weer concerten met het Fries Kamerorkest. Doen we 2 zesde symfonieën, 1 van Sibelius en 1 van Schubert. Dan komt er dit voorjaar alweer een strijkersproject van de Nije Symfonie aan. Komend najaar doen we de Queen Symfonie met Euphonia Wommels in Theater Sneek. En begin volgend jaar, 2026, dan staat Symphonic Ecstasy van de Nije Symfonie op het programma in de Grote Zaal van de Harmonie en in de Grote Zaal van de Lawaai in de eerste 2 zondagen van februari 26. En dan doen we de Symfonie Fantastiek van Berlioz. Dus de agenda zit lekker vol, zullen we Je zeggen. zelf nog wel eens naar een concert? Veel te weinig. Ja, hè? Veel te weinig. Ja, ook dat zei jij dat de agenda is vol. Ja, dat komt er eigenlijk te weinig van. Ja. En ik heb nog in een bijzinnetje nog wat zeggen over een Japaner die naar jou daar komt. Ja, Tomoko Makauchi, een fantastische Japanse zangeres die ik nog ken van mijn studietijd op het conservatorium in Utrecht. Zij is vaste zangeres in het ensemble van de Nationale Opera en zij komt komend najaar in de Kapel van de Piep op zondagmiddag 30 november, als ik het goed zeg uit mijn hoofd, komt zij een solo recital geven waarbij ze ook werk van Richard Hageman gaat zingen. En wij absoluut deze aflevering over mij besluiten, Viest? Nou, 2 dingen. Dit is de 11e aflevering en ik was pas bij Gerben van der Veen. We hadden het net al even over hem. Gerben die zei, alle goede dingen in Friesland bestaan uit 11. Dus die is bezig met het componeren van een Friesland symfonie. 11 delen. En op teksten van Epidam. En die symfonie die is geïnspireerd op wat het Friese landschap met de Friezen heeft gedaan. En wat de Friezen met het landschap hebben gedaan. Dat wordt een compositie voor koor, orkest, kinderkoor en sopraansolist. En Gerben is nu bezig met deel 3 of deel 4 zo langzamerhand. En de première staat gepland voor begin 2027. En Gerben heeft mij en ons bij de Nije Symfonie heel vaak geholpen met het inzepen, om het maar even zo oneerbiedig te zeggen, van een koor. Waarmee wij dan weer de Carmina Burana hebben uitgevoerd. Ik ben blij dat wij hem nu kunnen helpen bij het opzetten van een orkest. Zodat ik het orkest inzeep voor zijn symfonie. Dus ik kan niet wachten totdat die muziek klaar is en dat we daarmee aan de slag gaan. Dat wordt echt heel bijzonder. Dus dat is voor het begin 2027. Nou ja, en afsluiten. We hebben het net al even gehad over Paulus Volkertsma. Dat is toch een beetje de vader van de Friese klassieke muziek. Eigenlijk de nationale Friese componist, zou ik hem nemen. Kijk, dat Sibelius, dat is van Finland, Ja. Griek van Noorwegen en Peter van Bergen van Zweden. Dat zou ik Volksman hier in Friesland. Ja, dat is mooi gezegd. Ja. En hij heeft heel veel geschreven, maar een van zijn allermooiste werken is denk ik wel het strijkkwartet In Memoriam. En dat is onlangs nog gespeeld door een fantastisch strijkkwartet wat in de Kapel van de Piep ook heeft gespeeld in oktober vorig jaar. En daar gaan we nu als afsluiting naar luisteren. Dank u wel. Graag gedaan. Beerlijk dank. Graag gedaan, jongen.